restaurant midden in Nieuwegein. Daar hebben we vandaag afgesproken met de koningin van het levenslied. Nu nog een beetje rustig hier, stilte voor de storm. Vanavond gaat ze hier optreden. Maar voor dat optreden praten we even uitgebreid bij met Marianne Weber. Nou Marianne, we zitten midden in Nieuwegein. Op een voor jou best bijzondere plek. Ja, dit is voor mij een hele bijzondere plek. Nieuwegein ligt vlak bij Utrecht en ik ben een echte Utrechtse. Ik heb eigenlijk altijd gezegd dat ik nooit uit Utrecht weg zou gaan, maar toch jaren geleden hier mijn plekje gevonden. En ja, waarom ben ik hier op dit moment? Nou, op de eerste plaats omdat een van mijn allerbeste vrienden, dat is de eigenaar van dit mooie restaurant, annex, feestzaal en complex. En die heb ik jaren geleden leren kennen. Klein begonnen, toen ik eigenlijk ook nog net niet wel zong. En ja, hij heeft dit voor elkaar gebokst. Mijn zoon heeft hier inmiddels gewerkt en wij delen dezelfde vrienden en dat schept een hele grote band. Het is een bijzondere plek. Nu nog een beetje stilte voor de storm, want je treedt hier vanavond op. Maar voordat het feest hier losbarst, gaan we eens even helemaal door het hele levensverhaal van Marianne Weber heen. Want ja, het lijkt altijd wel zo alsof je er al die tijd geweest bent. En je bent ook al een hele tijd bezig, maar van het prille begin weten we eigenlijk niet zoveel. Want het vroegere gezin Weber, hoe zag dat eruit? Uit wat voor nest kom je? Mijn vader en moeder, hun eerste kind was ik. En ik kom uit een heel warm en fijn gezin, een arbeidersgezin. Mijn vader die werkte bij zijn vader, die had een zandbedrijf op de vrachtauto. En dan mocht ik mee, en dat zijn mijn allereerste herinneringen, dat mocht ik mee op die grote auto. Na mij zijn er nog 3 zusjes geboren. En we zijn dus met 4 meiden thuis geweest. En ja, mijn moeder was thuis en achteraf is dat fijn. Dat besef je als kind nog niet, maar als je thuis komt uit school en je moeder is daar, die soms niet altijd, waar je niet altijd even blij mee was, maar later denk je, wat fijn dat er iemand op je lette. Of je was te laat en dan kreeg je op je kop. De normen en waarden, wow, geweldig. Ja, ik mocht vrij veel. Ik ben nooit belemmerd in mijn doen en laten. En het respect naar mijn ouders was zo groot dat ik ook niet over een grens ging. Terwijl ik er makkelijk overheen had kunnen gaan, want ik had die vrijheid. Maar omdat er liefde bij ons was, wist je wat je niet moest doen. Ja, ik kwam als klein meisje ook heel veel bij een kennis van mijn vader en moeder. En eigenlijk mede door haar ben ik het levenslied tegengekomen. Als kind heb ik ervan genoten. Muziek was iets als nu de buis. Met z'n allen lekker samen. Gezelligheid, dat had ik thuis. Mijn vader speelde op zijn trekkast. En wij waren dan het koor. Het lijkt alweer zo lang geleden. Toch is het net of ik het hoor. Speel nog 1 keer op die oude accordeon. Speel nog 1 keer die mooie melodie. Breng het leven in huis zoals het toen nog kon. Het is al jaren voor mijn fantasie. Speel nog 1 keer die liedjes uit mijn kindertijd. Ik zal er altijd heel dankbaar voor zijn. Het blijft voor altijd een deel van mijn leven. Waar ik eeuwig heel trots op zal zijn. Stil nog 1 keer op die oude accordeon. Toen
Speel nog één keer die mooie melodie. En breng het leven weer in huis. Zoals het toen ook kon. Het is al jaren voor mij een fantasie. Speel nog één keer die liedjes uit mijn kindertijd. Ik zal er altijd heel dankbaar voor zijn. Het blijft voor altijd een deel van mijn leven, waar ik eeuwig heel trots op zal zijn. Het blijft voor altijd een deel van mijn leven, waar ik eeuwig heel trots op zal zijn. Was het ook een muzikaal gezin? Je zegt met 4 meiden thuis. Waren jullie al een meidengroep op de slaapkamer? Of? Nou, mijn zusjes en ik schelen net te veel. Ik was de oudste, 4,5 jaar daarna kwam de volgende, 4,5 jaar daarna kwam weer de volgende. En de laatste was niet gepland, maar zo welkom. En mijn vader speelde accordeon. En als ik aan mijn vader terugdenk, uit mijn kindertijd, dan speelde hij liedjes die ik inmiddels mee kon zingen. En we gingen om hem heen zitten. En ieder kende wel wat, ieder op zijn niveau. En op verjaardagen, dan werd natuurlijk ook die accordeon gepakt. Dan gingen alle stoelen die je had gingen tegen de muur aan. En echt de ouderwetse verjaardagen. Ja, nostalgie eigenlijk, wat ik nu vertel. En dan pakte hij zijn accordeon en iedereen zong gewoon wat. En dat was, dat staat in mijn geheugen gegrift. Dat waren voor mij, dat waren echt hoogtepunten uit mijn leven. Wist jij toen al, dit is iets, daar wil ik verder mee in het leven? Nee, absoluut niet. Ik hield heel veel van het Nederlandse lied. Van heel veel muziek hoor, maar vooral het Nederlandse, het volksrepertoire. En zingen was leuk, punt. De artiestenwereld, dat was... Ik dacht altijd, dat is een wereld die heel ver weg is. Daar moet je voor geboren worden in een soort artiestenhuis of zo. En zingen deden we allemaal graag. En ik deed dat ook heel graag. Maar ook nooit gedacht dat ik ooit op een bühne zou staan. Nee. Het is eigenlijk een link naar je vader toe. Dat je dat gevoel naar die muziek hebt. Ja, en ik kwam veel bij een kennis van mijn ouders thuis. Een vrouw waar ik nog steeds kom. Ze leeft nog steeds. En ze is heel veel mijn tweede moeder. En zij draaide eigenlijk de plaatjes van de zangeres zonder naam. En dan ging ik 's middags naar haar toe. En zei ik, ach tante Rietje, draai nog eens die mooie liedjes. En ik heb wel eens heel stiekem op de gang zitten huilen. Omdat ik het eigenlijk net te zielig vond. Maar omdat zij zo lief was voor mij. En dan zat ik op haar schoot met mijn duim in mijn mond te luisteren, zo tegen haar aan. Is het daardoor gekomen? Heeft dat ermee te maken? Ik denk het wel, ja. Sneeuwwitte vredestijd, sla nu je vleugels uit. Vlieg met je mee, over land, over zee. Jij kent ieder plekje, zweef naar het geluk.
heb een hele leuke periode gehad op mijn lagere school. Het was, iedereen woonde nog in dezelfde buurt en er waren nog regels en je kon de meeste pesten. Zoals is het standaard verhaal wat iedereen doet, maar veel vrienden en vriendinnen. We hebben veel rottigheid uitgehaald, zonder over die gekke grens te gaan. En je vrienden woonden ook in de buurt. Dus na schooltijd ging je ook nog met elkaar om. Ik kan me nog heel goed herinneren dat net de kleurentelevisie uit was. Nee, de Tros was toen nog Rem. Het remeiland. Het remeiland. Maar dat hadden wij nog niet. Maar we konden wel bij de buren gaan kijken. Dus de hele buurt zat gewoon bij dat ene gezin thuis te kijken naar Mr. Ed, het sprekende paard en zo. En ja, je deed alles samen. Je deed echt nog alles samen. Ja, en dan ga je puberen. En ik denk als er nu mensen kijken die in mijn omgeving, die toen mijn vrienden en vriendinnen waren, die zullen ongetwijfeld nog weten dat ik zelfs tijdens de lagere school met handwerklessen en dat soort dingen, ging ik ze zingen van de zangeres zonder naam. Terwijl, er waren zoveel muziekstromen al, maar ik stond zo voor het levenslied. En dan ging ik met de meiden zitten en ik ging die liedjes voorzingen en dan gingen ze ontzettend huilen. En ze zullen het zich vast nog kunnen herinneren. En weet je wat ook heel erg moet zijn geweest? Je ging feestjes geven als je jarig werd. Vanaf 11, 12 jaar, dan gaf je een fuif thuis. En bij iedereen werd er een beetje popmuziek gedraaid en dan werd er gedanst. En bij mij werden ze verplicht om naar de zangeres zonder naam te luisteren. Maar was dat ook nog een tijd dat het Nederlandstalige en dan zeker het levenslied eigenlijk niet kon, niet mocht? Nou ja, weet je, er was niets waar je het kon zien of horen. Alleen, het was er wel en er waren ook heel veel liefhebbers. Alleen, je moest er wel specifiek voor naar de winkel om het in huis te halen. Kijk, nu kunnen we alles luisteren en zien en dat was toen zeker niet. Maar ik had natuurlijk wel ik hield er zo van, want als ik terugdenk aan mijn 6e of mijn 5e of mijn 6e verjaardag, kreeg ik centjes. Ik kreeg van iedereen 5 gulden. En ik had 30 gulden bij elkaar. En voor die 30 gulden ben ik singeltjes gaan kopen in de binnenstad van Utrecht, bij de platenzaak van Max van Praag, de vader van Giel en Marga van Praag nu nog. En daar kocht ik allemaal liedjes van de zangeres zonder naam. En ik zie die man nog kijken van een gek kind. Want ja, als ik nu een kind van 6 jaar zie, dan pas besef je hoe vreemd het moet zijn geweest als je dan in die platenbak staat en zegt, oh, en die wil ik ook. En met je koptelefoon opzetten en luisteren. Ja, een beetje een vreemde keuze, maar het zat gewoon in mijn bloed al toen, denk ik. Ik ben
zal er altijd blijven wonen. Geef andere landen graag cadeau. Ja, blijf me steeds bekoren, want ik heb mijn hart verloren in het mooie Mexico. Mexico, Mexico. Oh, land van al mijn dromen. Met je gitaarmuziek bracht je de romantiek voor hen en mij. Allemaal. Mexico, Mexico. Je blijft er altijd wonen. Je bent me alles waard, een paradijs op aardje, dat ben jij. Mexico, Mexico. Mexico, Mexico. Wat een feestje, wat een feestje, wat een feestje, wat een feestje. Daar mag je alleen maar naar kijken, maar aankomen niet. Daar mag je alleen maar naar kijken, maar aankomen niet. Daar mag je alleen maar naar kijken, maar aankomen niet. Daar mag je alleen maar naar kijken, maar aankomen niet. 8000 kelen willen we nu horen. Ach, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Ach, was ik maar met jou niet meegegaan. Ach, was ik maar jouw ogen niet verkeken. Dan had mijn hart nu niet zo pijn gedaan. Ik kan niet slapen en niet eten, want ik kan jou niet vergeten met je rode mond, je blauwe ogen, je haar zo blond. Ach, was ik maar bij moeder thuis gebleven. Ach, was ik maar met jou niet meegegaan. Ach, was ik maar met jou niet meegegaan. Je jeugd dus, je had die vurige wens om moeder te worden, maar blijkbaar om toch een stapje verder te gaan in die muziek. Dat komt dan op een gegeven moment weer bovendrijven, want toen heb je toch op een bepaald moment die eerste semi-professionele stapjes gezet. Ja, nee, eigenlijk niet eens. Nee. Ik woonde nog steeds in de straat waar ik als 2-jarig meisje ben komen wonen. Ons kent ons. En op dat moment kwamen de piratenstations die gingen uitzenden illegaal. En er waren er veel van in Utrecht. Dat is een hele actieve piratenscene in Utrecht. Heel actief. Ja. En dus gingen we gezamenlijk naar de stations luisteren. De een nam het om 7 uur over van de ander. En één station besloot om eens een keer bij elkaar te komen. Omdat je elkaar alleen kende via de telefoonstemmen. En iedereen die kon zingen of gitaar spelen of kon goochelen, het maakte niet uit wat, doe dat op die avond. En wat mijn buurman zei, want die hoorde mij thuis wel eens zingen. Dan ga jij daar naartoe en jij gaat zingen. En toen zei ik, nou, ik denk het niet. Maar op dat moment hadden we best wel honger met elkaar. Nou, honger, we hadden trek in die slekkers. En toen zei ik, nou weet je, als jij voor ons een broodje shawarma gaat halen, zal ik op die avond zingen. Hij hield zijn woord, dus dat heb ik ook gehouden. Toen zat je er al vast? Ja, maar het was ook alleen maar voor de lol. En nou, je zag je herkende de mensen aan hun stem, maar je wist nu ook welke gezichten daarbij hoorden. En nou, en daar was ik aan de beurt. Dus oké, ik ook mijn liedje zingen over de stem van Pierre Kartner heen, het kleine café aan de haven. En ik zag mensen toch wel, eigenlijk, die vonden het eigenlijk wel mooi, maar ja, leuk, niet meer dan dat. Toen is iemand gaan bellen met een platenmaatschappijtje in Venlo. En
Nou ja, om een heel lang verhaal kort te maken. Ik werd op een gegeven moment gebeld door Ad van Horen. En die nodigde mij uit om naar de studio te komen om daar eens wat liedjes te proberen. En ik heb opgehangen en ik zei, mag ik u terugbellen? Want ik dacht, ik word vreselijk in de maling genomen. En ja, dat was goed. Dus ik heb ook teruggebeld en het was serieus. En toen dacht ik, ja, dat is wel heel bijzonder om dat te zien, om dat mee te maken, om dat te doen. En we zijn ook met een gezelschap, met dat Piratenstation, 2 mensen daarvan. En zijn we daar naar Venlo gereden en daar kreeg ik een liedje voor mijn neus en kan je dat inzingen? En dat heb ik gedaan. Ik vond het zo bijzonder. Want ik was alleen gewend om te zingen, maar nooit met een koptelefoon op en met een galm en met een mooie muziekband. Wauw, wat vond ik het leuk. En ik werd eigenlijk binnen een week gevraagd om terug te komen, want er moest nog meer opgenomen worden. Op een gegeven moment stond ik met 2 singles in mijn handen, maar ik had nog nooit van mijn hele leven een optreden gedaan. En dat is ja, een jaar of 30 geleden. Ik dwaal wat door de stilte van de nacht. Ik staar wat doelloos om me heen. Ik heb de hele dag op jou gewacht. Toch liet jij me hier alleen. Er is niemand die me helpen kan, zolang jij niet bij me bent. Want als jij niet komt, wat moet ik dan? Zie je dat ik eenzaam ben? Ik weet best dat er een ander is, maar snap je niet dat ik jou hier op mis? Mijn hart gaat nu al veel te lang om jou. Het doet me elke dag een beetje meer verdriet. Ik kan niet leven in onzekerheid, maar wil ik meer dan raak ik jou weer kwijt. Toch kan ik nu al niet meer zonder jou. Ik hoop dat jij dat van me ziet, gelukkig. Ik ben al blij als jij weer even bent, ook al wil ik je graag zien. Dat je mij het goede nieuws vertelt, wanneer jij weer komt, misschien. Ja, ik weet dat het niet anders kan, en dat doet me juist zo pijn. Want nu heb ik pas de ware man, die altijd hier kan zijn. Vrij gezellig op. Ik weet best dat het mijn hart houdt nu al veel te lang op jou. Het doet me elke dag een beetje meer verdriet. Ik kan niet leven in onzekerheid, maar wil ik meer dan raak ik jou weer kwijt. Toch kan ik nu al niet meer zonder jou. Ik hoop dat jij dat van me ziet. Ik weet best dat er een ander is, maar snap je niet dat ik jou hierop mis? Mijn hart houdt nu al veel te lang om jou. Het doet me elke dag een beetje meer verdriet. Ik kan niet leven in onzekerheid, maar wil ik meer dan raak ik jou weer kwijt. Toch kan ik nu al niet meer zonder jou. Ik hoop dat jij dat van me ziet. Ik weet dat er een ander is. Door die piratenwereld ben je dan opgetild en door die hele vaste kliek met fans uit Utrecht die je overal achterna reisde. En zo kwam op een gegeven moment het Holland Duo op je pad. Het Holland Duo, ik hoorde ook weer door die piratenstations, hoorde ik de stem van Jan Verhoeven. En wat raakte die stem mij, zeg, wat vond ik dat bijzonder. Ik wist echt niet hoe die eruit zag, hoe oud die was. En hetzelfde gold voor Jan, die hoorde mijn stem in Den Bosch over de radio, over de piratenstations. En die dacht, hé, nou ja. En we troffen elkaar een keer op zo'n piratenfeest.
En ik ben bewust eerder gegaan, omdat ik hem graag live wilde horen zingen of dat ook zo mooi was. Het was nog mooier. En hij is blijven luisteren naar mij. En dan kom je tot een gesprek en goh, we moeten eens wat samen doen. Maar ja, die dingen hoor je in die periode zo vaak. En dan komt het er nooit van. En in dit geval kwam het er wel van. En die twee stemmen die waren zo geweldig bij elkaar. Ik zal nooit zoiets van mezelf zeggen, maar ik zeg het ook over het Holland duo. Die twee stemmen, dat was zo mooi. En we hielden allebei zo van hetzelfde repertoire. En ja, opeens ging Nederland ook helemaal plat voor die twee stemmen en dat repertoire. Zonder dikke plugging of promotie of geld wat er tegenaan is gesmeten, ging Nederland van dat Holland duo houden. En hadden we gewoon opeens een gouden plaat. Dan maak je die stap van Holland duo naar solozangeres. Was dat eng? Was dat griezelig? Moest je overnieuw beginnen? Oh ja, wat het zwaarst is, moet het zwaarst wegen. Op dat moment kwam ik Wout van Doleweert. Dat was al een vriend van mij. En die naam is voor mij heel, heel belangrijk. Wout van Doleweert. Was schoenmaker in de binnenstad van Utrecht. En organiseerde zo nu en dan een feestje. En als er een artiest nodig was in Utrecht, dan belde je naar Woutje. En die regelde dat. En ik leerde hem kennen op een avond, omdat hij mij uitnodigde bij een groot feest wat hij organiseerde voor de eerste keer in Utrecht. En die opbrengst kwam echt ten goede aan het Wilhelmina Kinderziekenhuis hier in Utrecht. En dat was de eerste kennismaking. Ik wist niet wat het vak inhield en hij eigenlijk ook niet. En ik moet zeggen, dit was eigenlijk nog voor het Holland duo. En wij hebben elkaar daar leren kennen en dat was een vriendschap voor het leven. Hij werd van schoenmaker, ging hij bij een artiestenbureau werken en later zijn eigen bureau opgezet. Ik was van huismoeder, werd ik artiest, zangeres. En wij zijn samen het vak ingegroeid. Wij wisten heel veel dingen, vooral niet. We wisten wel wat we deden, dat we dat met liefde deden en dat kwam uit ons hart. Wout heeft zoveel voor mij betekend in
in het wereldje waar we toen in zaten. En ik misschien ook voor hem. En dan groeit het allemaal groter en dan ben je trots. En dan kunnen we terugkijken op die beginperiode die voor ons zo piepklein was. Maar we hebben zoveel geleerd. Ja, en dan komt er een moment waarop hij mij moet vertellen dat hij ongeneeslijk ziek is. En dat hij niet lang meer heeft. En dat zijn van die dingen in je leven. Die maakt natuurlijk iedereen mee. Maar die man heeft zo'n indruk gemaakt in mijn leven. Wat een vriend. En hij is er niet meer. En soms moet ik denken, hoe lang is hij er eigenlijk niet meer? Omdat het voor mij eigenlijk niet uitmaakt. Want hij is er voor mij eigenlijk nog steeds. En we zijn hier dan nu in dit prachtige restaurant van Wil. Wat ook een vriend was weer van Wout. Daarom werd het ook mijn vriend. Het was zo'n 3-eenheid. En ook Wil is begonnen in een piepklein eetcafeetje aan de Werf in Utrecht, aan de Oude Gracht. En ik kom hier dan binnen en vol trots zie ik dan het portret van Wout hier aan de muur hangen. En dan denk ik moet het over hem hebben, want zo belangrijk geweest voor mij. Marianne, we zitten even bij je in de kleedkamer voordat je zo meteen het podium op moet. In deze kleedkamer, op deze bijzondere plek, in dit bijzondere restaurant. En je hebt hem even van de muur gehaald hier. Want dit is Wout, die een heel speciaal plekje bij je heeft. Ja, ik wist niet dat de foto hier nog steeds hing. En ik kwam hier net binnenlopen. En Monica, die altijd mijn make-upjes doet en zo. En altijd goed voor me zorgt. Die kijkt mij aan en ik kijk haar aan. En we kijken samen naar de mooie tekening van Wout. En ik wist niet dat hij hier hing. En eigenlijk moet ik zeggen dat ik voor het eerst ernaar kan kijken. Zonder dat ik heel emotioneel van word. Want ik heb het lang niet kunnen zien. Iedereen hield wel van hem. Omdat hij altijd voor iedereen klaar stond. En hij wist niet alles. Zeker niet. Er waren mensen die 100 keer meer wisten dan hij. Maar juist door zijn goedheid en zijn hulp. En het kwam altijd goed. Je kon altijd naar Wout bellen, want hij zorgde altijd dat het goed kwam. Ja. Ik kan nu gelukkig kijken naar iemand waarvan ik dankbaar ben dat ik hem heb mogen kennen, dat hij ooit in mijn leven was. Ja. Met de dag. Ik dacht, ik kan het allemaal aan, omdat ik de zon altijd zag. Jij ging weg, nu zit ik met mijn verdriet, maar dat interesseert jou toch niet? Waarom heb jij nou niet met mij gepraat, of was het misschien al te laat? Jou vergeet ik niet. Jou vergeet ik niet. Al mijn tranen zeggen toch genoeg. Jou vergeet ik niet. Jou vergeet ik niet. Ik ga alles wat jij mij ook vroeg. Ja, la la la, ja la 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 la. Jouw foto hangt hier nog aan de muur, die jij achterliet. Jouw blik maakt mij nog steeds overstuur, verdwaling, mijn verdriet. Al die jaren zijn we hier nu niet meer op een dag, krijg jij ook nog spijt. Dan sta jij weer bij mij voor de deur. Ik wacht, want ik heb nog wat tijd. Jou vergeet ik niet. Jou vergeet ik niet.
Die twee mannen, dus Wout en Wil, staan dus aan de basis van de carrière Marianne Weber solozangeres. Toen was je solozangeres na het Holland Duo. Was dat toch even slikken? Moest je opnieuw beginnen? Was het heel anders? Nou, het was integendeel slikken, want ik dacht het is klaar nu. Het is, ja, jammer, zingen is over. En toen zei mijn platenmaatschappij, en nog steeds Tony Berg, als jij niet meer verder wil, en ik heb hem duidelijk gemaakt dat ik ook echt goed nagedacht had om dat te vertellen, dat ik niet meer verder zou gaan, dan gaan we solo met jou verder. Daar had ik echt geen rekening mee gehouden. Ik zei, ja. Ik had niks te verliezen, hè. Ik dacht, nou ja, als jij daarin gelooft, dan... En binnen heel korte tijd heb ik mijn eerste soloplaatje opgenomen. En dat werd me daar een hit. Ik kwam eerst in de tipparade. Ik kwam in de top 40. Ik kwam in de top 100. En de hoogste positie was geloof ik nummer 7. Terwijl op dat moment er waren geen programma's waar je je in kon laten zien. Of er waren geen dure campagnes. En het volk had gekozen. En ik werd gewoon aangekondigd door Boy George bij Erik de Zwart in de top 40. Die kondigde mij. Ja, daar stond ik. Het was onwerkelijk, maar ik heb ervan genoten. Ik vond het zo bijzonder. Want ik heb eigenlijk altijd gedaan wat ik graag wilde. Ik heb nooit iets gedaan wat ik niet wilde. Dus het was voor mij welkom. Want als ik het niet leuk had gevonden, had ik gezegd, jongens, leuk die top 40, maar ik doe dat niet. Wauw, wat geweldig om mee te maken. Valt in de stad, zoekt ze klanten, want ze heeft nog niets gehad. Voor wat centen kan ze straks dat spul weer kopen, ook al valt ze daarmee in het zwarte gat. Elke auto, die houdt ze aan. Ze vraagt een man om even mee te gaan. Wat een nacht ziet, kan het daglicht niet verdragen. Zonder liefde is ze met hem meegegaan. Een meisje huilt achter een masker van een lach. Een meisje huilt om als zij opgaat in dichte mist, want dat heeft het lot al lang voor haar beslist. Is er niemand op de wereld die zal vragen waar dat eenzame verslaafde meisje is? Een meisje huilt achter een masker van een lach. Een meisje huilt om wat het
eigenlijk weer een beetje een herhaling van de geschiedenis. Die eerste stappen, toen je nog in die piratenwereld zat, is je ook overkomen. En dan nu op landelijke schaal overkomt het je nog een keer. Ja, en dan gaat heel Nederland, heel Nederland is overdreven, maar heel veel mensen werden fan van het liedje, van de stem, ik weet niet. Maar er gebeurde nogal wat. En het tweede liedje was ook gelijk een dikke hit. En er werd een album gemaakt op dat moment. En in een hele korte periode had ik mijn eigen allereerste gouden plaat in handen. Mijn hemel. Nee, ik kan het niet uitleggen. En dan werd hij ook nog eens uitgereikt door mijn grote voorbeeld, die al lang gestopt was met zingen en eigenlijk niets meer deed. Ik zat dan in het Jacobi Theater in Utrecht op een stoel te wachten. Er ging van alles gebeuren. Alles wat op dat moment bekend was in Nederland was daar ook en dat was hartverwarmend. En daar kwam de zangeres zonder naam op en die overhandigde mij mijn allereerste gouden album. Nou, ik heb geen foto's in mijn huis staan van mijn hele carrière, helemaal niet. Er hangen ook geen gouden platen aan mijn muur. Maar die foto, die staat daar echt goed in zicht. Zwart-wit foto en daar ben ik zo trots op. Wat een wonder, die vrouw die was op zo'n afstand waarvan ik ook dacht dat die in een andere wereld hoorde dan de gewone mens. Terwijl dat helemaal niet zo is. Want er verandert eigenlijk niets. Mensen kunnen nog wel eens anders tegen jou doen, omdat ze jou zien als iemand die komt alleen op tv of die staat in een boekje of die hoor je op de radio of die zien een interview. Maar geloof me, ik ben nog steeds trots op dat moeder zijn en op mijn allereerste succes en hou nog steeds evenveel van mijn kinderen of van mijn vrienden. En alleen er gebeurt veel meer in je leven, maar ik kan er ook niet zo heel goed tegen als mensen me echt adoreren. Ik ben heel blij met fans. Heel blij dat ze van mijn muziek houden. En op het moment dat ik sta op te treden, dat ik de aandacht heb. Dat durf ik dan wel te zeggen. Dan wil ik ook eigenlijk de beste zijn. En ik wil het allerbeste zingen en ik wil het allerbeste geluid hebben. Maar mensen moeten niet over een grens gaan bij mij. Want ik zing. Maar ik ben jij. Ik ben eigenlijk het publiek. Want ik heb jarenlang gewoon naar muziek geluisterd en naar programma's op televisie gekeken op volle toeren. En als er maar iets was, keek ik. En dan sta ik toevallig aan de andere kant van de camera. Maar dan ben ik geen ander mens. Ik mag alleen doen waar ik heel veel van hou. En ik begrijp dat dat soms voor mensen een beetje eng is. Maar na 10 minuten is het weg. Al was ze 18 jaar. En s'nachts dan dronk ze whisky in de een of andere bar. Een avondje bij moeder, dat was er nooit meer bij. Ze schold dat mens geregeld uit als die verdrietig zijn. Dan zul je aan me denken, om alles wat je mij verwijt. Van al je woorden die me krenken, krijg je later heel veel spijt. Later
Ja, want je geniet aan de ene kant enorm van dat artiestenleven. Maar dat persoonlijke leven, dat heb je al een paar keer aangehaald. Dat is veel belangrijker voor je. En houd je thuisbasis je ook aan de grond, voor zover dat nodig is. Met beide benen op de grond. Je bent van jezelf ook wel heel nuchter, volgens mij. Ja, dat ben ik ook wel. Ik heb het voorbeeld wel eens vaker genoemd, maar in die periode dat het allemaal na het Holland Duo, het was heel succesvol. En ik sta in een hele grote show, in een grote studio in Hilversum. En ik doe daar mijn liedje en de mensen stonden echt op de stoelen. En een applaus, wauw. Het was een live show en ja, ik ben naar de kleedkamer gegaan en daarna vol van euforie en wat een gevoel, echt heerlijk. En ik heb een spulletje ingepakt en ik loop naar de parkeerplaats en ik was alleen op dat moment. En ik liep daar in dat natte, zwarte asfalt en het regende en koud. En ik liep daar met mijn kledingzak en met mijn koffertje waar mijn spulletjes in zaten. En ik keek om me heen en dacht ik, wat een contrast. En een half uur geleden was je de ster, stonden mensen voor je op de stoelen en wilden je aanraken. En ik loop nog een half uur later loop ik op die lege parkeerplaats. En toen dacht ik, vergeet dit moment nooit. Het was zo, ik ben het echt nooit vergeten en ik wil het ook heel graag, daarom wil ik het graag vertellen. Omdat in zo'n korte tijd zijn het twee verschillende werelden. En als ik op dat zwarte asfalt ook niet gelukkig zou kunnen zijn, om naar huis te rijden, naar mijn kinderen, naar mijn vader die toen nog leefde, naar de mensen die van mij houden. Wie ben je dan? Op jou heb ik lang gewacht, zoveel jaren van mijn leven. En ik heb echt nooit gedacht dat ik dit nog zou beleven. Jij keek me aan en toen wist ik, dit is de man voor het leven. Jij bent een goeie voor mij, ik wil aan jou mijn liefde geven. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik me met jou. Ja, ik voel me in de hemel, als ik kijk in die ogen zo trouw. En de liefde die jij uitstraalt, brengt een hemels gevoel over mij. En dan zweef ik met jou door de hemel, door de zevende hemel met jou. Op jou ben ik zo verliefd, heel de wereld mag het weten. Ik heb het gevoel dat ik zweef, nee, ik kan jou niet vergeten. Ik wil met jou lachen en zingen, delen de vreugde altijd. Ik wil met jou dansen en springen, tot in alle eeuwigheid. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik me met jou. Ja, ik voel me in de hemel, als ik kijk in die ogen zo trouw. En de liefde die jij uitstraalt, brengt een hemels gevoel over mij. En dan zweef ik met jou door de hemel, door de zevende hemel met jou. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik me met jou. Ja, ik voel me in
En dat gaat goed, je eigen koers uitstippelen. En tegenwoordig ben je dus vooral met je zoon heel druk bezig met de muziek. In hoeverre bemoei jij je dan nog met die liedjes? Nou, de laatste tijd erg weinig. Omdat hij zich zo bewezen heeft. Alleen in het begin, hij stuurde alles naar mij door. En ik had weinig kritiek te leveren, want ik was eigenlijk verbaasd. Ik geef hem nog wel eens aan van, wacht even, daar loopt een meisje of een jongen en luister daar eens naar. En hij schrijft ook echt op de persoon. Er zijn ook mensen waarvoor hij absoluut niet wil schrijven. Onderwerpen, dat wil ik nog wel eens aandragen. Weet je, dat ik zeg van, dit. Ik zeg, die man, bedenk eens een kreet of, nou hooguit dat, maar voor de rest hoef ik daar, nee. Nee, en dan heeft hij mij daar zwaar in overtroffen, ja. Is over. Ik heb de hoop opgegeven dat jij met mij verder wilt leven. Ga maar verder. Ik had nog zoveel van binnen, maar als jij mij niets meer kunt geven, dan moet jij gaan. Hier ver vandaan. Kan mezelf niets verwijten als jij doet of ik niet heb bestaan. Denk nog een keer aan mij. Laat me nog eens dichtbij. Daar waar jouw gedachten zijn verborgen. Als ik op een nacht verschijn, laat me in jouw dromen zijn, zodat jij aan mij denkt in de morgen. Denk nog een keer aan mij, liefde is pas voorbij. Al zegt elke herinnering is uitgeleefd. Ik weet dat er een ander vanavond naast je ligt. Maar denk nog één keer aan mij, met je ogen dicht. Als ik op de nacht verschijn, laat me in jouw dromen zijn, zodat jij aan mij denkt in de morgen. Denk nog een keer aan mij, liefde is pas voorbij. Al zegt elke herinnering is uitgewist. Ik weet dat er een ander vanavond naast je ligt. Maar denk nog één keer aan mij, met je ogen dicht. Ik weet dat er een ander vanavond naast je ligt. Maar denk nog één keer aan mij, met je ogen dicht. Het levenslied anno nu. Bestaat dat nog? Zeker. Ik weet het zeker. Ja. En ik zie natuurlijk ook wel dat er op dit moment wordt er veel Nederlandstalig gezongen. Is er veel aandacht voor. En is het vooral de feestmuziek en de handjes in de lucht. Dat zie ik ook heel veel. Maar jongens, ook daar is een doelgroep voor. Als mensen dat leuk vinden, doe het vooral. Het is niet, het is niet mijn ding.
En feest is ook de Italiaan. Dan gaan mensen ook in de Polonaise. Maar als ik dan een liedje zing als een meisje huilt of vraag me niet waarom, en dat wordt gewaardeerd, dan zie ik dat het er mag zijn. En het applaus daarna, dat is ook zo'n graadmeter. Na de Polonaise of de handje in de lucht krijg je bijna geen applaus. Maar na zo'n liedje waar je de stilte ook mee afdwingt, en niet per se, maar ja, dat is zo'n waardering. Dus ik weet zeker dat het leeft. En kijk naar wat artiesten die er niet van af... Nou, een John de Bever. Die houdt van het levenslied, die zingt ook het levenslied. En die mag ook een feestlied ertussendoor brengen. En als ik dan zie welke feesten hij organiseert, en ook in zijn theatershow afgelopen seizoen, dat mensen kunnen genieten van die liedjes. En ik zie het zelf ook. En ja, ik ga jou zeggen, het gaat nog harder terugkomen dan dat het ooit is geweest. Juist omdat er... ja, ik vind het is even rustig geweest. Het was alleen maar feesten en doordouwen en jassen. En er is behoefte aan. Ik heb het in het begin al gezegd. Het was 100 jaar geleden. Het was 30 jaar geleden. Het is nu en het zal altijd blijven. Het is een muziek die nooit verdwijnt. Kijk naar de Mexicaanse mariachi muziek. Het mag altijd blijven. En de typische Russische klanken of de Griekse klanken. Het zal niet verdwijnen, want het leeft. Het zal nooit overgaan. Je kunt elkaar vertrouwen en op de ander bouwen. Je weet nog meer dan alles van elkaar. En samen alles delen, je nooit zullen vervelen. Beschermend in een leven vol gevaar. Je gaat door dik en dun, of je nou huilt of lacht. Het zijn de kleine dingen die je doet. Je armen om me heen, dat geeft me toverkracht. Ik wil je nooit meer kwijt voor geen miljoen. Net als de zon en de maan, zal vriendschap altijd bestaan. Ik pluk de sterren voor jou, dit mag nooit overgaan. Zolang de liefde bestaat en als je hart open gaat, een echte vriend voor altijd, een leven lang. Laat iedereen maar praten, nooit zal ik jou gaan haten. Jij brengt bij mij een lach op mijn gezicht. En heb ik jou soms nodig, zijn woorden overbodig. Vul jij de grauwe dagen weer met licht. Je gaat door dik en dun, of je nou huilt of lacht. Het zijn de kleine dingen die je doet. Je armen om me heen, dat geeft me toverkracht. Ik wil je nooit meer kwijt voor geen miljoen. Net als de zon en de maan, zal vriendschap altijd bestaan. Ik pluk de sterren voor jou, dit mag nooit over.
kunt het toch niet laten, Marianne, hè? Even achter die tap kruipen hier. Ja, weet je wat het is? Ik heb het nu geleerd, hè. Ik weet niet wat biertjes tappen is en... eens even kijken hoor. Ander systeem, laten we het daar maar op houden. Nee, maar ik ben heel vaak op Gran Canaria bij Maurice. En als het nodig is, dan help ik hem. En dat is dikwijls nodig. En toen ik daar net kwam, ik wist niet eens hoe de koffiemachine werkte. En op een gegeven moment was het zo druk. Die zei, mama, 3 biertjes tappen. En ik dacht, mijn hemel. En laat die eerste nou echt perfect zijn. Ja. Nou, hij valt alles mee. En ja. Dan Gran Canaria. Daar woon je dan een deel van het jaar en dan spring je dus bij in het restaurant van je zoon. Komen ook veel Nederlanders. Ja. Wat voor reacties krijg je als daar ineens Marianne Weber met een biertje aan tafel staat? Het is natuurlijk voor heel veel mensen heel vreemd, want die denken dat ik daar misschien aan tafel mijn nageltjes zit te lakken, maar ik ben daar echt om mijn kind te helpen. En er zijn ook een paar fans geweest, die kwamen naar het plekje toe en die zeiden, Marianne, het is voor ons heel gek om te zien dat jij een tafeltje loopt schoon te maken, want we zien je eigenlijk alleen maar op de bühne. Maar dat is na een kwartier is dat ook weer weg. En natuurlijk zijn er ook mensen die zeggen, Marianne, maar je bent aan het werk hier? Ja, ik ben aan het werk. En het is namelijk mijn kind die hier aan het werk is en die heeft mijn hulp even nodig. En dan ben ik dus moeder. Ja, en dat fotootje mag er dan ook bij. Dat vind ik helemaal niet erg. En als het nodig is, dan dweil ik de vloer en ik help ermee opruimen. Want dat is de andere kant wat ik probeer uit te leggen. Zingen is leuk. Maar ik heb ook nog een ander leven en dat vind ik ook leuk. Maar ik moet nu even verder, want er zijn 4 mensen op hun biertje aan het wachten. Dus, Goedemiddag, ik heb hier een biertje en een kopje thee. En als ik op dat zwarte asfalt ook niet gelukkig zou kunnen zijn... om naar huis te rijden, naar mijn kinderen, naar mijn vader die toen nog leefde... naar de mensen die van mij houden. Wie ben je dan? Als een reuzenrad, zo draait het leven. Het is heel vaak nemen, maar ook veel geven. Maar één ding, dat blijft toch bijzonder. Je bent heel gauw boven, maar ook zo weer onder. Reuzenrad, draai maar door. Laat mij weer leven en ons niet vergeten wat ik verloor. Reuzenrad, draai maar door en laat me zweven, want zo is het leven. Reuzenrad, kom draai maar door. Zonder zorgen haast er niets in het leven. Zo ben je gelukkig en zo zit het tegen. Kom, stap maar in en laat alles waaien. Van onder naar boven, het rad gaat weer draaien. Reuzenrad, draai maar door. Laat mij weer leven en ons niet vergeten wat ik verloor. Reuzenrad, draai maar door.
want zo is het